bij het programma Gewest Friesland, waarin we reportages zien die het iets winnen in het programma Van Gewest tot Gewest van de nationale televisie. We zitten aan tafel bij Johan van der Zee, want die had een heel soort van die reportages maken, maar deze komt uit 1964 en Johan hier er helemaal geen weet van. Maar toen leerde ze een ambtenaar vertellen hoe het wegennet in Friesland nou in het koor zitten kwam te zien. Ja, moeilijke zin, maar zo zit het dan ongeveer. Ja. De toekomst van het Friese wegennet. Ja. Ja? En die man mag praten om het leven. Dat zou weer dat. 1964. Aanstaande dinsdag komt in de Statenvergadering van Friesland een wijziging van het secundair en tertiair wegenplan aan de orde. U zult zich wel afvragen, is dat zoiets bijzonders? Ja, dat is deze keer voor Friesland inderdaad iets bijzonders. Men gaat bij ons het plan voor de secundaire en tertiaire wegen, en ik zal u straks wel vertellen wat daaronder verstaan wordt, gaat men drastisch wijzigen. Wij gaan een heel andere politiek voeren dan we tot nog toe gewend waren. Althans, wanneer de Staten met het voorstel van gedeputeerde staten over deze zaak akkoord gaan. Het belangrijkste nu in dit plan, in dit nieuwe secundaire en tertiaire wegenplan, dat ziet u op deze kaart aangeduid met deze wat dikkere lijnen. Een hoofdweg naar Bolsward, een nieuwe hoofdweg naar Drachten en een nieuwe weg naar de Lauwerszee. En om die wegen, daar gaat het nu speciaal. Wie in Friesland bekend is, die weet dat als je, zodra je van de Rijkswegen af bent en je moet van de ene plaats naar de andere, en zelfs wanneer je van Leeuwarden naar de Zuidwesthoek moet, dat je dan hele omwegen moet maken. Je komt in Dronrijp, je moet naar de traverse in Dronrijp, moet je echt zoeken hoe dat je rijden moet. Je komt over een betrekkelijk smalle brug. Allerlei oude wegjes, slaperdijken, die in de loop van de tijden tot wegen zijn gemaakt, die wel verbeterd zijn, waar bochtafsnijdingen zijn gepleegd, maar het blijven toch zeer kronkelige wegen waar je bijzonder lang over moet rijden om je plaats van bestemming te bereiken. Dit zijn wel de voornaamste punten die de heer H. Zandvoort, hoofdingenieur-directeur van de Provinciale Waterstaat, aanstipte uit het nieuwe provinciale wegenplan dat vorige week vrijdag door de gedeputeerde staten aan de statenleden van Friesland werd voorgelegd. Ook in Friesland wordt het autoverkeer met de dag intensiever. De nieuw gevestigde industrieën zijn hieraan niet vreemd. Het huidige wegenstelsel van de provincie is nog te veel gericht op de verbinding tussen de betrekkelijk dicht bij elkaar gelegen woonplaatsen. Dit betekent dat het doorgaand verkeer nog steeds moet rijden door dorpskernen, langs sloten en vaarten, over nauwe bruggen. En dat het vaak ook nog wordt belemmerd door boerenwagens en tegenliggers. De oude weg van Bolsward naar Leeuwarden bijvoorbeeld loopt langs kronkelwegen over oude slaperdijken via Wommels, Winsum en Dronrijp naar de grote rijksweg Amsterdam-Afsluitdijk-Leeuwarden. De nieuw ontworpen autoweg zal om alle dorpen heen lopen, 7 meter breed worden en zelfs 5 à 6 kilometer korter worden. De bestaande weg van Leeuwarden naar Lauwerszee kan vanwege de smalle en bochtige gedeelten het groeiend verkeer niet voldoende snel en veilig verwerken. Vandaar dat hier een nieuwe weg is geprojecteerd. Het in uitvoering zijnde Lauwerszee-project trekt veel vervoer aan, vooral in de dorpen, omdat het eiland Schiermonnikoog met name in de zomer door duizenden vakantiegangers wordt bezocht. Wanneer straks de Lauwerszee zal zijn afgesloten en de nieuwe weg over de zeedijk klaar is, zal het verkeer uit Drongeradeel naar Groningerland nog meer toenemen. Ook de bestaande verbindingen tussen Leeuwarden en Drachten, zowel via Caterbra als Schouten, Waga en Garijp, zijn voor het hedendaagse verkeer niet ideaal. De nieuwe bruggen zullen geen verandering brengen in de toegangspoorten naar de zeilcentra van Friesland. Met andere woorden, de zeilenthousiasten zullen geen extra tijd verliezen met wachten op het openstellen van de brug,
Want bij de Provinciale Waterstaat heeft men met de belangen van de zeilsport uiteraard rekening gehouden. Bochtige stukken, smalle brugovergangen en zelfs gedeelten zonder rijwielpaden veroorzaken dagelijks gevaarlijke situaties. Deze opnamen van het reeds enige jaren bestaande weggedeelte bij Oosterwolde laten niet alleen zien hoe dit gedeelte is verbeterd, maar tevens hoe het wegenbeeld van Friesland er over 15 jaar zal uitzien. De lengte van dit plan, wat aan de Staten wordt aangeboden, dus 420 kilometer is het secundaire wegenplan. Maar deze nieuwe wegen waar het om gaat, dat is 83 kilometer. En u zult zich wel afvragen dat het een heleboel geld kost. Inderdaad, dit kost 83 miljoen en dat gaan we ook dus echt niet in 1 jaar doen. Wanneer de Staten dit in de komende zitting aannemen, dan is de bedoeling dat wij in de komende 5 jaar ongeveer 40 miljoen hiervan zullen besteden. En wij hopen dat wanneer de plannen zo zijn als wij ze ons voorgesteld hebben, dat we over 10 jaar voor een groot deel en misschien wel helemaal hiermee gereed zullen zijn. Een ander die het al jaar vertelt. Die taal die 10 mensen gaan, nou ja, het is dit weer volslijn onbegrijpelijk. Ja, en ik denk weer dat ze mochten het net interviewen. Nee. De Oskamp, die het makker had, mijn voorgangers, zo zei ze kinderen, die mocht mensen net wat vregen. Die mocht mensen delt zetten en die moesten dan maar een verhaal komen. Okay, ja. En dat is die meneer Zandvoort had dat dus echt dien. Ja. En ze vertelden letterwel dat ze had dus echt flying doel weer. En om ik wat drokte zocht had, maar die konden ze net vinden. Het weer oorlog lieke stil op wegen. Ja, doe nou vol. Ja. Weet ik nog geen aquaduct in zicht, Nee, dat is nee, het niks, ja, nee. net de meid. Maar ik doe al dus mijn vleertuigje, hè? Ja, Ja, ik lust het namen. de PH-NTS wie dat doet. Ja, ja, En dat ja. weer een Cessna. Ja, En die weer hoogstelijk geschikt letter kregen ze een groter vliegtuig. ja. En dat kost net zo goed uit filmen. Nee. Maar van de reportage, die stoel wel maken haast, krijgen we weer luchtopname, maar dan begint het nou in kleur, dus dan mag al je weer opnieuw in zo'n vleertuigje. Ja. Hoe vaak ga je in een vleertuigje zitten? Nou, heel vaak. Ja. En dan ga ik naar, ze maken een tussenlanding in Emmeloord. Op Chicken Airport nemen we dat. Ja. Die firma Kuiken hier een vliegveldje. En dan ga ik daarheen Ja. en dan pikken ze me daarop. Ja. Dus Ja. Nou, we praten in deze reportage over jongen die trein zat. Het is heel mooi hoe dit ontstaat. Er komt een dik, de A6, die komt terug de Tjoekemar heen. Dus die maakt een hele grote brede, 12 meter hoog enzovoort. En die maakt daar terug heen. En dan begint de reportage, en zal dit we eerst even zien, hoe de bereikbaars van Friesland met die nieuwe A6. Automobilisten die op het moment van deze uitzending vanuit het westen via Lelystad en Emmeloord naar Friesland rijden, zullen bij Lemmer deze versperringen niet meer tegenkomen. Vandaag is namelijk een stuk van Rijksweg 50 tussen Lemmer en Jouweren geopend. Gunstig voor de automobilist, gunstig ook voor Friesland. Hoewel dichterbij wil ook zeggen dichterbij voor de recreant. En of de stroom recreanten naar met name het zuidwesten van Friesland, het merengebied, nog groter moet worden, is een hele grote vraag.
1942 is die weg op het Rijkswegenplan opgenomen. Dat langs de officiële weg dus wordt vastgesteld. En uitgaande van het feit dat er dus een weg moest komen, is getracht in die tijd een zo goed mogelijk tracé vast te stellen. Moeten we natuurlijk wel bij bedenken dat dat 15 jaar geleden het geval was. En als ik over 15 jaar geleden praat, dan kan ik wel stellen dat toen het accent meer lag op het behoud van de landbouwgronden. Terwijl, hoewel daar vroeger ook wel naar gekeken werd, nu nog meer het accent is komen te liggen op het behoud van het landschap. Gegeven het feit dat die weg daar moest komen, dacht ik toch dat ook nu nog je wel kunt stellen dat dit de meest geschikte plaats was. Hoe heeft u dat nou gedaan? Heeft u gewoon een rechte lijn door het meer getrokken of heeft u toch rekening gehouden met dat landschap? We hebben dus overwogen wat de meest geschikte plaats zou zijn. En dan zou je dus, als je deze plaats niet had gekozen, maar een andere plaats had gedacht, kunnen denken aan een ligging meer centraal door het meer heen. Dat is in de tijd overigens ook wel overwogen. En we hebben toch gemeend dat een meer centrale ligging door het meer het landschap veel meer zou benadrukken. Ook zou je kunnen denken aan een ligging van het tracé door de oeverlanden, die hier nogal kostbaar zijn. En wij dachten daarvan, en ik vind dat nu eigenlijk nog wel, dat dat ook bepaald geen betere oplossing zou zijn dan deze. Dus dan kom je toch ergens weer terecht op het tracé zoals het hier nu ligt. Het tracé waarbij dus eigenlijk een dunne schil van het meer wordt afgesneden en het meer grotendeels dus intact blijft. Wat heeft u gedaan om dat landschap toch zoveel mogelijk in stand te houden? Nou, we hebben daar inderdaad eens even over zitten denken. We hebben daar deskundigen bij gehad van de Landbouwhogeschool in Wageningen. En hierdoor is eigenlijk de gedachte ontstaan, en dat ziet u hier voor u, deze brede rietbermen die u dus eigenlijk overal hier langs het meer vindt, die eigenlijk een natuurlijk gegeven hier in het landschap zijn. En wij dachten dat hier die weg daarmee zo goed mogelijk in het landschap is ingepast. Er zijn mensen die erg blij zijn met de nieuwe weg. In Sint-Nicolaasgaard bijvoorbeeld is vandaag feest gevierd. Hierdoor wordt de mogelijkheid geopend om het doorgaande verkeer, vooral het zware doorgaande verkeer uit Sint-Niek, om te leiden. En dat is voor het dorp een hele verbetering. De straten zijn hier niet al te breed en vooral het grote vrachtverkeer levert steeds meer problemen op. De gemeente is een gemeente met nogal wat recreatieve mogelijkheden. Denkt u dat er meer mensen hier naartoe zullen komen nu de verbindingen nog weer beter geworden zijn? Dat verwachten we wel. Al moet ik u wel zeggen dat we hopen dat de toevloed toch niet al te groot gaat worden, want die is hier al ontzaglijk groot. En uiteindelijk zijn onze dorpen, met name Langweer, op die enorme drukte nog niet voldoende ingesteld. Moeten we het ook omdraaien en zeggen, bent u bang voor meer toeristen? Nee, ik ben er zeker niet bang voor en het gemeentebestuur is er ook niet bang voor. Wij hopen alleen dat de stroom niet te groot zou worden, omdat wij anders vrezen dat het dorp Langweer aan het toerisme ten onder gaat. Het grote punt is in heel Friesland en hier ook dat we zorgen dat de concentraties niet te groot worden. A, omdat de mensen juist de ruimte zoeken. En B, dat we door te grote concentraties niet onze lokale dorpen of omgevingen gaan frustreren. Want de mensen komen voor dit Friesland en niet voor een Friesland wat bedolven is onder bungalows. Die moeten we dus heel verstandig en ook kwantitatief heel verstandig verdelen.
Wat kunt u in concreto doen om te voorkomen dat mensen met boten bijvoorbeeld vernielingen aanrichten? Ik dacht dat we daar altijd weer voorlichting over moesten geven. Ik mag u misschien een sterk verhaal vertellen. Verleden zomer, een van de boeren die het land hier achter mij over de Langweerwielen heeft, die werkelijk wel praktisch het haar uit zijn hoofd trok toen hij 's ochtends aankwam, zijn tractor in een slootje aantrof, zijn rietwal vertrapt, 2 hooivorken doormidden gebroken en van de pakjes hooi die klaar lagen, die waren dus al geperst en droog, om in een praam, in zo'n vrachtbootje mee overgevaren te worden. Men had daar een wc'tje van gebouwd en dat ook gebruikt als wc'tje. Wat misschien de zedigheid zeer ten goede was gekomen, maar u en mijn fles yoghurt was daar onder de fecaliën bedolven, want hooi is uiteindelijk voer voor de koeien en daar moeten we het weer van hebben. In de onmiddellijke omgeving van de weg, dicht bij de enige beweegbare brug in het traject, ligt Austerhoulen. Een dorp dat al enige tijd in beroering is door grote plannen die het Philips Pensioenfonds daar heeft. Dat fonds denkt erover vlak bij het dorp een meer te graven en 2000 bungalows te bouwen. Dan kunnen ze hier wel industrie naartoe halen, maar ik wil maar zeggen, wat voor stinkerij is dat? Heeft u het nodig? Nou, ik heb geen werk nodig, maar ik denk ook aan andere mensen. Maar is het hier nodig in de stad? Nou, dacht ik wel, want er zijn toch een hele hoop mensen die moeten buitenuit te werken. Naar Holland en dergelijke dingen. Dus als ze hier 2000 van die bungalows bouwen, dan hebben ze toch voorlopig eerst te werken. Dat is alleen die bungalows niet, maar er moet aanleg van tuin en al die dingen. Die bloemisten die hier zitten op de kwekerijweg, nou, die krijgen er aardig werk door. Dat vind ik. Ze mogen voor mij hier wel komen. Ik vind het niet zo leuk. Waarom niet? Nou, omdat het hier veel drukker wordt en zo. En, als je hier dan woont, hier kun je nog lekker rustig wonen. Want ik ben speciaal niet in Jouweren gaan wonen, omdat het hier nog lekker rustig woont. Nou, ach, dat er veel mensen deze kant opkomen. Ja. Bent u bang voor recreatie? Nee, want wij gaan ook elk jaar gewoon met vakantie in. Zullen we zeggen, nee, dat niet. Het moet niet uit de hand lopen en er zijn plaatsen in Friesland, daar is het beslist al uit de hand gelopen. En die liggen hier niet ver vandaan. Zit het hier vol? Het zit hier nog niet vol, hier kunnen meer bij, beslist. Maar er zijn plaatsen, daar heeft men op een onverantwoorde manier de recreatie aangepakt. Ik dacht dat we een recreant nodig hadden. Hier het dorp Langweer is het sprekende voorbeeld. Hier zijn 3 timmerman aannemers. Hier is een bloeiende middenstand. En die zijn alleen maar aanwezig door alles wat hier om Langweer tot nu toe geschied is. Geeft toch wel een economische injectie? Zeer duidelijk. Zeer duidelijk. Vanaf een grote rotonde bij Jouweren, aan het eind van het nieuwe stuk Rijksweg 50, zullen in de toekomst nog meer 4-baanswegen de bereikbaarheid van Friesland verbeteren. Een bordje met vol zal er wel nooit komen te staan. En dan ga je de hele reportage zien en dan denk je, eigenlijk praten we over, is Friesland net te vol of zij geen recreatie? Dat is hier een beetje een trend. Een eerst van, we kunnen dat al even dichterbij brengen, maar ik heb het wel verwerkt en wolven dat wel. Wolven, en het rare is dat zo snel zeggen van, een dik was trots, ook een mar in, dat doe je dan net. En dat komt net zo bot aan de water. Nee, want de bereikbaarheid van Friesland wordt beter met die dik nog leren. Ja. En dat dan toch een natuurgebied gaat? Nee, maar dat ken ik dan niet. Nee, want we hier toen behoud van landbouw. Ja. Net over het behoud van landskip in die tijd. Precies. Ja, dat wie een heel verschil. Maar dan komt zo, wij zijn beter te bereiken en dan komen al die mensen hier. Maar wat maken we ermee? En dan moeten dan mensen met een strik voor, maar daar goed op antwoord zitten. Jonker van Eesinga en dat soort mensen. Ja, maar als dan rekkers dat een plakje als Austerhoulen dus benauwd is voor de oorwaaks van een Peer Hoezen die daarbij komen zitten. Het is net een leeuwen op die tijd. Nou ja.
cavaliers, de jonker zit er Ja, vanzelf. dan heeft het mijn jonker, maar net voor mij wie cavalier wel een deftige man, maar net van adel. Nee, maar de jonker wie... De jonker van IJsinga. Van IJsinga, ja. Die zie je erin. Die kwam ik vaak. Ja, en waarom? Keer heer van de koningin, hè? Maar dat is... Ja, ik weet het net. Een man die wel goed overkwam op film. Ik had wel eens bij hem geweest. In Sint-Niek werd er dan wennen. En dan wie de man van het café dat zijn oer, dat wie zo'n beetje zijn lakij. Ja. Die is zijn jasje aan. Ja. En die heet echt Johan. Ja. En dan zei de postmeneer, dankjewel Johan. Ja. Een beetje uit de heugte. Maar ja, hij kon goed vertellen wat dan te volle of te min aan de recreatie in Friesland weer. De bereikbaars van Friesland in van gewest tot gewest in de vroegere jaren in het gewest Friesland. Zodat wij dat snel hitten. Takken mee, tot voor het werk.